We hebben onderhandelen en na stakingen en moeizame gesprekken hebben we uiteindelijk een compromis bereikt. Een schraal sociaal plan, maar beter dan de jeder op tafel lag. En nu blijkt dat de directie daar voorwaarden nog verbindt die net in de onderhandelingen geweest binnen. De voorwaarden dat mensen kunnen afjoggen van het recht op verweer bijvoorbeeld. En dat kan het. En daarom is het sociaal plan nou weer van tafel vagen. De directie van Preens wil het net voor uw camera reageren, maar ontkent wel dat ze de medewerkers het recht op juridische stappen ontzezen willen. Dat snap ik net, want ik kan je op de papieren zien letten waarin staat van de mensen moeten afjoggen van verweer. De vakbonden moeten zeggen dat het plan een goed plan is. Het zit gewoon op papier. Na Wiketizi zullen de vakbonden in passen met haar leden bepraten. De kans is groot dat er dan op een nijstakingsvolging had de directie van Preens net om liek wil.